Ik had nog nooit van de term gehoord, maar we gaan op babymoon. Wat is nou een babymoon? Babymoon is de laatste vakantie met z'n tweetjes. Met de baby in de buik. Als je nog mag vliegen. Sorry, ik zet het over. Zo. Ik ben helemaal in de war nu. Op naar Ibiza. Dat is grappig. Hij is al ruim een jaar uit. En je ziet, het loopt als een malle. Fijne reis. Dank je. Voor jezelf, fijne vlucht. Dames en heren, welkom op de luchthaven van Ibiza. Het was een goede vlucht, ondanks de 12 huilende baby's om ons heen. Het staat ons allemaal te wachten. Is een stuk fijner dan in Nederland. Het is onze, ik schat, 8e keer hier of zo. Ibiza, 7e keer. 8e. Het is onze 8e keer Ibiza. En in al die jaren zijn we 1 keer naar een club geweest. Niet omdat we dat niet leuk vinden, maar meer omdat Ibiza andere dingen te bieden hebben die wij veel leuker vinden. Zoals lekkere restaurantjes, mooie baantjes en vooral rust om te lezen. Hallo. Hallo. You want to interview me? Maybe later. Grapjas. Hey. Hi. Alles goed? Hallo, heel goed. Komen jullie net aan of is het al? Komen nu aan. Oké. Okay. Hola. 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 Hoe bestaat? No? Sí, no. Esta es buenísima. Sí, estoy muy gorda, ¿eh? No. Estoy muy guapa. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué es? No sabemos. Ah, bien. Sí. ¿Por qué no queréis? No queremos. Boy, girl. It's a baby. It's a baby. No. Hola. ¿Qué tal? Muy bien. Felicidades. Gracias. Wow. Gracias. Congratulations to you. Thank you. You did a good job. At 3, ¿eh? Ik ga op reis en vergeet mijn slippers. Top. Is this the good size or should it be smaller than this? No, I think it's good. Do you like my feet? I have good feet, right? Gracias. Bye bye. Bye. Oké, deze slippers kosten €300. Dat is net even te. Maar ik moet zeggen dat dit wel warm wordt nu. Do you have flip-flops? Yes. Oh, wow. Do you only have them with that? You know, yeah. Because I don't like that feeling between your toes. Yeah. You know? Yeah. It's a bit itchy. So, but this is the only type. Yeah. I didn't think. Okay. I have to think about it. Yep. Ik zit hier te genieten van een avondzonnetje. Hoor ik opeens iemand schitterend zingen steeds. Ik weet niet of het hoort. En gek genoeg komt het uit die bosjes.
De grootste hobby van Annemarie en mij is reizen. We vinden het leuk om zoveel mogelijk van de hele wereld te zien en altijd naar verschillende plekken te gaan. En eigenlijk is Ibiza erop de enige uitzondering. Ik vind het dan altijd onwijs leuk om reisverslagen te maken. Dus waar zijn we geweest? Wat waren de hoogtepunten van die dag? Dat allemaal te noteren. En teruglezend valt me altijd op dat het hoogtepunt meestal het eten was. En dat is dan ook meteen onze tweede grootste hobby te noemen. En nu ook weer op reis, vloggend, merk ik dat het grootste deel van de dag altijd draait om eten. Eet smakelijk. Eet smakelijk. We gaan even wat eten. Eten. Even eten. Een hapje eten. Eten. Grappig genoeg zitten vrienden van ons, Ger en Melanie, ook op dit eiland. En geloof het of niet, maar ook zij vieren hun babyboom. Babymoon. Babymoon. Dat zou hard gaan. Dus uiteraard hebben we afgesproken om elkaar eventjes te zien, om iets leuks te gaan doen. En wat betreft dat leuke iets, komt een gevalletje. Kennissen zijn belangrijker dan kennis om de hoek kijken. Via zijn we namelijk uitgenodigd om een stukje te gaan varen met een Water Dream boot. Dus ik ben benieuwd. Ben je incognito? Ik ben Klaver. En ik ben in stijl. Sailor. Oh, sorry. Ik kan er niet meer staan. Hey! Ik ben kapitein Gerrit. Hoewel dit anders doet vermoeden, ik ben droog gebleven. Okay. Dus dat is een uitdaging voor Gerry is daar wel. Dit was helemaal fantastisch. Eens. En het is tijd om op te schieten. We hebben even net snel opgefrist omdat we nu op pad gaan voor een wel heel passend einde van onze babymoon. Wat doen we hier? Nou, we gaan, hoop ik, hele mooie foto's maken met Baby Belly. When I look into your eyes, it's like watching the night. Een van de bekendste uitzichten van Ibiza, een van de bekendste uitingen van Ibiza, is Es Vedra. En Es Vedra is voor ons des te specialer, omdat we op die plek vorig jaar echt definitief onze kinderwens naar elkaar toe uitspraken. Dus hoe mooi is het om dan een jaar later zwanger en al daar terug te keren. I won't give up. On us, even if the skies get rough, I'm giving you all my love, I'm still looking up.